Vandaag gaan we weer op pad om u te laten zien wat voor werk de mensen hier zoal doen. Kijkt u mee naar Werken in de Veluwe. Midden in een wijk zit ook weer een heel leuk bedrijf. Zo'n plekje waarvan je denkt, nou ja, daar fiets ik gewoon even langs en wat zal het zijn. Maar ondertussen is het hier een mooie eigen zaak van Jolanda Peters. Jolanda, wat voor zaak heb jij hier precies? Ik heb een honden- en kattentrimsalon. Daar trim ik honden en katten en af en toe ook konijnen. Nou, dat zegt eigenlijk al meteen alles, hè? Je trimt honden, katten en eventueel konijnen, maar honden trimmen, wat is dat precies? Trimmen is een heel groot woord voor het verzorgen van de hond en de vacht en ook de huid. In de trimsalon wordt bij de behandeling de nagels geknipt, voetjes uitgeknipt, de vacht verzorgd. Voetjes uitgeknipt? Ja, aan de onderkant van de voetjes zit een heel plak met haren. En als je die weghaalt, dan is dat heel fijn, want daar zitten de meeste zweetklieren voor de hond. En als het dan warm weer is, dan gaat daar de warmte ook weg. Dus als daar de haren weg zijn, is dat heel erg prettig voor de hond. Ja, ja, dus een hond heeft haren onderaan zijn voeten. Ja, en vaak daar ook zit ook vaak klitten en steentjes en zooi. Dus dat is heel prettig als dat weg is. Ja, dus dat is dan een soort van hondenpedicure? Ja, zo kan je dat noemen. Ja, de nagels worden ook geknipt. Die groeien natuurlijk ook door als ze... En soms staan de honden ook krom op de poten, dus dan moet dat ook geknipt worden. De honden worden gewassen. En de honden worden hier gewassen met een shampoo. Voor elke vacht is er een andere shampoo. Dus voor de witte honden gebruik je een witte shampoo. Je hebt zwarte shampoo. Je hebt vlooie shampoo. Er is een eucalyptus shampoo. Die is voor als de hond erg jeuk heeft. En zo heb ik nog meer verschillende shampoos. En de shampoo komt uit Amerika. Die wordt niet op dieren getest. Die worden op mensen getest. En daardoor dus ook diervriendelijk. Als het nodig is met de vacht, wordt er ook een conditioner gebruikt. En daarna wordt de hond gefeund met een harde feun. En daardoor, als een hond heel erg verhaart, ben je ook een heel stuk van de verharing af. Ja. Heb je daar een opleiding voor gevolgd? Want het klinkt toch erg gespecialiseerd. Ja, er zijn opleidingen voor. Ik heb de opleiding bij HKI gevolgd. Ik heb 2 jaar de opleiding gedaan en ook 2 jaar stage gelopen in Arnhem. En daardoor leer je dus met verschillende honden omgaan en met de vachten. En bij HKI leer je de autonomie en ook nog meer dingen van de verzorging van de hond. Dus je moet een diploma hebben om erkend trimster te zijn. Daarnaast ben ik ook lid van ABHB. En dat is dat is een vereniging voor algemeen belangen voor trimsters. En als de klanten kijken op de ABHB-site, kunnen ze zien of de trimster gediplomeerd is, ja of nee. Hier is het echt de volledige behandeling? Of kunnen mensen ook gewoon kiezen? Zo van, nou, ik kom alleen voor de voeten, de poten, of ik kom alleen voor wassen, knippen, feunen? De klant is altijd koning. Wat de klant wil, dat doe ik. En vaak als er iets meer moet gebeuren, dan doe ik dat ook natuurlijk in overleg met de klant. Dus als een keertje alleen het hoofdje getrimd moet worden, om tussendoor of de nagels geknipt moet worden, kan dat natuurlijk ook. Nu zag ik een poosje geleden op televisie dat ze in Japan, geloof ik, honden verven. Roze, blauw. Ik zag pas ook met vierkante hoofden. Nou ja, vierkant geknipt. Dit soort extreme dingen doe je er ook als de klant dat wil? Wat ik al zeg, wat de klant wil, dat doe ik. Ik volg daar ook steeds cursussen voor. Wat bij Asian Fusion is in opkomst, maar het bestaat al heel lang. Ik verf zelf ook al honden als klanten dat willen, doe ik al 10 jaar. En dat is vaak dan een figuurtje, een hartje of een sterretje. En hier in Nederland is het nog niet zo dat de mensen, en vooral hier in Kuik is het allemaal, ja, dan vinden mensen het raar of kijken ze er raar tegenaan. Maar ik kan het wel. Het vierkante knippen van de hoofd was echt een hele slechte reclame voor de trimsalons. Omdat daar de hond niet goed voor geschikt was. Die hond was niet voorbereid. Die was niet voorgewassen. En om een vierkant hoofd te kunnen knippen heb je heel veel voorbereiding nodig. En moeten echt verzorgingsproducten in het hoofd zitten om een vierkant te kunnen knippen.
Nou, ik hoor het. Je hebt er echt verstand van. Hè? Je hebt je er al mee bezig gehouden, merk ik. Ja, daar zijn cursussen voor. Ieder jaar doe ik ongeveer 4 cursussen in verschillende dingen. Die ik dan ook zelf leuk vind natuurlijk. Maar zo blijf ik ook op de hoogte van allerlei nieuwe dingen en producten en verzorging. En kan je ook elke hond behandelen? Want ik kan me voorstellen als je een of andere grote hond hebt die denkt van ja, ik ga hier echt niet liggen. Ja, en daarom is het ook belangrijk dat de klant er niet bij is. Want meestal de connectie tussen de hond en de baas is altijd heel close. En als de baasje erbij blijft, dan kan ik niet heel goed samen met de hond werken. Heb ik de hond alleen, dan ben ik bezig met de hond en moet hij naar mij luisteren. En tot nu toe, ik train nu 12 jaar, heb ik nog niet echt een hond gehad die ik niet heb kunnen doen. En ben je ook wel eens bang geweest voor een hond? Dat je denkt van nou, deze die komt zo agressief over, daar ga ik toch maar niet aan beginnen? Dat vind ik juist de leukste uitdaging om te doen. Als een hond echt heel agressief is en hij hapt en bijt ook, dan krijgt hij een muilkorrevorm. En als hij een muilkorrevorm hebt, dan ben ik niet bang. Want dan weet ik gewoon, hij kan me toch niet bijten of raken. En omdat ik dan dat gevoel heb, denkt die hond ook van, nou oké, dan moet het maar. En daardoor lukt het dus ook. Jolanda, hoe lang zit jij nou eigenlijk hier aan de wijk met jouw zaak? Volgend jaar 10 jaar. Dat is dus al een hele tijd, hè? En wanneer kunnen mensen hier terecht? Dagelijks of, nou ja, in ieder geval op afspraak natuurlijk, maar ben je op zich dagelijks geopend? Ja, ik ben van maandag tot en met vrijdag open. Ik werk ook soms in de avonden als het nodig is, want de mensen werken ook heel veel. En dan als ze de hele week moeten werken, is het makkelijk als ze 's avonds ook naar de trimsalon kunnen. En van 9 tot wanneer het nodig is. Heb je ook een eigen website waar we je honden en je knipwerk kunnen bekijken en bezoeken? Ja, ik heb een website, heet www.trimsalon-spertus.nl. En daar staat ook alle informatie op. En daar kunt u ook mijn telefoon vinden. En ook via de website kun je op de agenda klikken. En dan kunt u ook via de website een afspraak maken. Nou, het klinkt prachtig. Dus mensen, hebben jullie nog een hond waarvan je denkt, nou, die kan wel een beetje verzorging gebruiken? Bel Jolanda en je krijgt het mooiste resultaat. Dankjewel. Ook bedankt voor dit leuke interview. Zeg Jolanda, mag ik het nou ook even proberen? Tuurlijk mag dat. Zoals even. Oh. Dat is een hele mooie schaar. Dus dan... Hond, let op hè. Daar gaat hij. Waar blijf je nou? Ja.